Pull it up, selector. Adje, nou voor jou kusjes. Ja? Nou, dan kom je op YouTube. Oh. Zo. Nou. Zie? Zo zie je beter zijn. Ja. Nou, zeg maar. Kom maar, praat maar. Wat? Zeg maar. Hallo. Hallo. Ik vind jou lief. Nou, dat moet zeggen van, ik hou heel veel van jou. Hou heel veel van jou en Misschien zullen we die wel eens. Dag, kies je die daar. doei. Ik hoop dat jij een cadeautje leuk vindt. Nu weet je ook al wie het is. Ik vind mama mee lief. Je vindt Jasmijn heel lief. Het zijn ook voor meisjes. Geen brief. Hoi Sas. We wonen hier maar even een stipje in het Fries praten. Hoi. Bayram.